Hallo luisteraars en kijkers van RTV Friesland. Zaterdag 20 februari dan komen wij met de American Country Legends naar Ljouwert. En niet zomaar met een band, hè. Nee, ik kom met Joost van Nes op fiddle, Johan Jans op pedalsteel. All the way from Nashville, Tennessee, Ben Macbeth voor de echte country sfeer. Het wordt een combinatie van West Coast en country en alles wat daartussenin zit. Kortom, een voorstelling voor de muziekliefhebber. 20 februari in de Harmonie. Graag tot dan. Every night when I lay down, well, there is a young cowboy who lives on the range. His horse and his cattle are his only companions.